Dear Korea, I've been thinking. I know we are different in many ways, but it interests me to think about it. Today I read this article sent by my family from the Netherlands. You should check it out. Jonge stellen die met elkaar naar bed willen, hebben het niet makkelijk in Zuid-Korea. De overheersende moraal is nog altijd geen seks voor het huwelijk. Je vriendje of vriendinnetje mag dus niet op een zaterdagavond blijven slapen. Hem of haar stiekem bij je thuis uitnodigen is voor veel jongeren een brug te ver. En samenwonen zonder getrouwd te zijn, daar hebben we het niet eens over. Yo! Hoe is het nou? Ja? Yo! I called a few of my Dutch friends to ask them what they think about the sex taboo, because the Netherlands is known for being really open about it, and I really want to know about their experience. But first, let me find out more about the Korean perspective. I'm now in front of the Love Museum here in Hongdae, and I'm about to meet a Korean friend of mine, and he's also new to the channel. What's up, guy? So good morning. Good morning. Nice to meet you guys. Mickey, and I'm trying to check out Love Museum with this guy. Yeah. I've never thought my first experience was gonna be a guy. Can you explain why in Korea they have this kind of museums? Because if you have a girlfriend, Yeah. it's gotta be a really good joke, right? Uh-huh. So kind of shocking because they're not used to it. So it's a really good way to have fun. How open could you talk about sex when you were a teenager? As a teenager in Korea, the first thing I noticed when I went to middle school, it was guys' middle school, by the way. I think that kind of worsened the situation a little more because if you're in an environment where you can't see girls at all in your puberty, you only build up your fantasy. And another thing was porn, which was the main source of sexual education for Korean kids. Because you only watch porn, you get to think that like when guys rush and try to like touch bodies of girls, and maybe they will like it too. You think that's the only way to please them? Yeah. The big misconception. Wow. And it was kind of bad situation because I also went to guys high school for those 6 years, which I think is very important. I didn't have extra source to learn the right way. You might be wondering if I can ask parents. I couldn't. I didn't even try to because it was very embarrassing and unnatural. Just to imagine that. If I did something wrong, and if I want to discuss that accident with my parents, I don't feel like I can do that at all. Ik denk als je er heel erg niet echt niet open over bent en inderdaad een soort van taboe oplegt dat het niet mag of zo. Ja. Ja, dan krijg je inderdaad een beetje onveilige situaties en ook dat mensen niet echt weten hoe ze de uiting aan moeten geven. Ik denk wel als je op die leeftijd bent, dat je dan eerder met vrienden erover gaat hebben. Ja. Omdat het toch wel een beetje een schaamteonderwerp is of zo. Het is wel een beetje, het hangt natuurlijk wel een beetje taboe onder. En ik kan me voorstellen als je jong bent en nog wat onzekerder over bepaalde zaken bent, dat je dan eerst met vrienden erover gaat hebben. Omdat je daar wat meer in hetzelfde schuitje zit. In the Netherlands, me and my friends, we can talk about anything. And I mean, not on like you said, making jokes about it. We talk about it seriously. Like, what kind of experience did you have? First of all, I saw a lot of mindset from friends, especially in puberty, that they want to show off. It's such a special tone that like, if you ever have an experience like that, consider you a hero. So they don't want to like be educational or constructive, but they will rather exaggerate it and make it more exciting in a way that porn does too. Wow. So you don't expect that from friends. Yeah, so it's not a good source. It's not a good source. Hoe waren jouw ouders toen jij jong was? Hebben ze altijd met jou gepraat over seks en dat soort dingen? Nou, niet van gaan zitten, maar dat was wel heel bespreekbaar, zeg maar. Maar wel meer op een, niet over hun seks, zeg maar gewoon meer over seks in het algemeen, was niet echt taboe. Nee. Dus jij voelde je wel op je gemak om over te praten met je ouders, als het zou moeten? Ja, ik heb dat denk ik nooit gedaan. Maar dat komt eigenlijk omdat wij in Nederland best wel vrij sowieso met andere mensen over seks kunnen praten. En alles gewoon beschikbaar is om je daarover in te lichten. Dan hoef je niet per se met je ouders te praten. Ja. Als ik dat zou willen, zou dat wel kunnen. Maar ik denk wel dat ik mijn moeder daar ooit al over gehad heb. Ja. And the reason why we cannot have open discussion is because of the embarrassment. Okay, I want to make a point for people who are watching this video, okay? My opinion is like, I know there's a social atmosphere that, like, especially traditionally, which I hate, like wanting that girls were virgin so that they are classified into, like, to have higher value. I think we all should be more, like,
proud about whatever we are doing. It's kind of a mindset that fuck what you think. You know what? Guys and women should be treated perfectly equally. That's what I believe in. What I mean is like, I'm so opposed to my concept that people should not have a sexual relationship before marriage. That's okay. But what I'm not okay about is guys are the one who are only allowed to do that. Girls are not. I hate it. Yeah. But what I hate more is the fact that sometimes for girls, even though they want to, they're not able to get out of it because they have this obscure enemy in this society who're gonna judge them constantly, and that's bothering them. Wanneer heb jij je eerste vriendinnetje gekregen? Maar 16 of zo, 16, 17. Oké, en heb je haar toen uitgenodigd bij jou thuis? Ja. En wat vonden je ouders daarvan? Die vonden dat wel leuk. Ja, die waren heel open. Maar vonden ze het ook prima dat zij bleef slapen? Die bleef toen nog niet slapen, want zij was 13 of zo, 14. Maar was het wel prima dat jullie alleen op de kamer waren? Het niet geboren, zeg maar ze bleef gewoon nog niet slapen. Want misschien is het ook niet het goede voorbeeld. We hebben een relatie later, toen was wel gewoon alles geoorloofd en ook vrij snel. Ik denk misschien meer dat het voor jezelf als kind of als puber zeg maar zo is van oké, dat gaan we doen. Ik blijf dan bij jou slapen, maar dat je misschien zelf dan een beetje zoiets hebt van oh ja, nu weet dus iedereen dat, weet je wel. Ja. Maar ik heb niet het idee dat daar heel veel ouders moeilijk over doen, ook niet mijn ouders. Maar waarom denk je dat ouders dat in Nederland doen? Dat ze dat prima vinden, dat vriendjes en vriendinnetjes kunnen blijven slapen? Ik denk dat die verantwoording gewoon bij het kind moet leggen en niet bij de ouders. Ja. Over wat wel en wat niet gewenst is. Ik denk dat je zelfs als kind van 16 of 17 of 18 al heel goed zelf aan kunt geven wat je wel en niet wilt. Wij worden gewoon heel erg geleerd om onze grenzen aan te geven. That's shocking, first of all. This sounds like a perfect country. I want to import that part to Korea. I can already see this a shocking concept to including me, so many people. Denk je als ze wat strenger zouden zijn, wat voor effect zou dat hebben? Ik denk dat dat een averechts effect heeft, omdat wij in Nederland toch alle kennis al hebben en we weten precies hoe je het moet doen. Dan kun je het beter open en bespreekbaar maken dan dat je je kinderen juist het ergens anders laat doen. Of tenminste dat zou mijn opvoeding zijn om het gewoon toe te laten, maar dan heb je ook nog controle op. Ik vind het zonde, want het hele proces van ochtends je schoondochter of schoonzoon aan tafel krijgen en dan weet je dat die schaamte op zich, je krijgt wel gelijk een band ook met de familie en zo en die schaamte dan niet, maar ik bedoel, het is wel goed om, dan hebben ze er ook iets voor over of zo. Dat klinkt misschien heel raar, maar als je dan zo'n nacht hebt gehad, dan denk je, shit, ik moet eigenlijk wel met mijn schoonouders zitten, dus je weet wel, dat is ook een beetje de tegenprestatie van nee, ze gaan me daar uitrollen en je blijft niet zomaar bij iemand slapen als het niet serieus is. Dus en dan daarna krijg je ook een band met die ouders en dan krijg je een beetje een band met de hele familie. Als je alleen die persoon kent en dat duurt aan, die periode zeg maar, en je leert dan zijn ouders kennen en die zijn echt super kut. Ja, dan kan het alsnog gewoon denken van nou, dat doe ik het niet. Ja. Dus ik denk dat het wel goed is als je ook je schoonouders wat beter leert kennen. Yeah, I think about it is I think that both men and women at a certain age are mature enough, grown up enough to make their own decisions. I mean, they are like masters of their own body, right? Yeah. So if they think they are ready for whatever interaction with men or women, they should be allowed to do that. And why I mentioned the sleepovers in the Netherlands, because we think it's kind of a safe place. So parents think that if they do it in our own, like in our home, it's a safe place for them. And we already are very open about this whole topic. So if something happens, then they can share that with whoever. But if they do it at a weird place outside and something happens, it becomes much harder to talk about it. Because it's done secretly, first of all. And then if something happens, there also comes the extra embarrassment of, we don't push people to do it, but we just allow it because it will happen anyway. So we can all like hide it, or we can not talk about it, like we can call it a taboo. But I think that will not help the younger society to deal with problems that, or the consequences that can happen. De laatste jaren kwam met het voorjaar een alternatief aangewaaid. Zodra het warmer wordt, zie je overal in de parken van Seoul kampeertentjes. Ook voor de verliefde stelletjes bleek de parkeertent een uitkomst. Goedkoper dan een love motel en net zo handig om een tijdje het rijk alleen te hebben. Mede vanwege de zorg over seksueel losbandig gedrag heeft de gemeente Seoul dit voorjaar een nieuw setje regels uitgevaardigd. Kamperen mag alleen nog maar tussen 9 uur en 7 uur. De tenten mogen maximaal 2 meter hoog zijn en 2 meter breed zijn. En de genadeklap voor de smachtende tieners:
Tenminste 2 kanten van de tenten moeten ten alle tijden geopend zijn. Now that we don't find any places, what should we do? Like in Dutch, right? We cannot visit parents' house, like girlfriend's house to enjoy it. Think about like what if these couples are living in both the couples are both living in parents' house? Then it perfectly eliminates the kind of freedom and places they can find to enjoy that kind of thing. It's kind of like a censorship, right? But this is actually worsening the situation because whoever came up with this law, that you guys are driving these couples to try more and more illegal and not safe things like motel or any like outside. You cannot like just expect people to do it after get married in the house you're living together. I don't know what the government is thinking in that sense, honestly. Waar dan ook ter wereld, dat het ten eerste gaat over dat soort dingen gebeuren in een veilige context, in een prettige context. Dus dat je daar prettig bij voelt, dat je nee durft te zeggen als je niet wil, of juist ja, als je wel wil. Nadeel denk ik van waar we het nu over hebben, is dat je wel met je een soort situatie creëert waarin mensen inderdaad een beetje in de schaduwkant moeten blijven. En dan heb je ook niet overal controle op. En als je het er nou ook niet over kan hebben, wie weet gebeuren er wel dingen. En daar heb je het dan niet over, maar je bent wel de rest van je leven daar misschien getraumatiseerd over. Of je hebt een heel verkeerd beeld gekregen van wat het precies inhoudt. Hoi! Ja, maar waarom hebben jullie daar toestemming voor gegeven? Waarom zijn Nederlanders zeg maar zo open daarover? En best wel makkelijk daarin? Nou, ik denk Bart, als wij geen toestemming hadden gegeven, dan vrijen jullie toch samen. Ja. Dus het kan beter eerlijk gebeuren dan als dat het op een manier gebeurt, achterbaks, ergens, achteraf of weet ik wat, waar. Dan denk ik, we kunnen onze ogen ervoor sluiten, het is er toch. Daarom zijn wij daar gewoon misschien gemakkelijker in. Dus jullie hebben je daar nooit ongemakkelijk bij gevoeld? Nee, als het maar veilig gebeurt. Kijk, en wij zijn zelf ook jong geweest en je hoeft er ook niet jong voor te zijn, laat ik het zo stellen. Dus ik denk je stopt je hoofd in het zand als je zegt het niet mag en dat je wil dat het niet gebeurt. Is goed. Ja, fijne dag. Tot gauw. Jo, doei doei. Hi. Every culture has its pros and cons, but I believe it's okay or even better to talk about it openly, especially about this topic. With love, Dutch coffee. Fuck.